Welkom bij weer een nieuwe vlog. Ik neem het deze week over van John van der Knaap, want die is even een week op vakantie. En samen gaan wij kijken in de kas voor week 9. Zoals jullie al hebben gemerkt is de instraling toegenomen de laatste week. En het is belangrijk om daar optimaal gebruik van te maken, want de energie van de zon die is natuurlijk gratis. Hier staan we in de onderlichte teelt bij de Marlies. De bloeihoogte is nog steeds vrij hoog. Je ziet dat de planten groeierig staan. We hebben nu hier de 6e tros bloei. En we zitten bij de Marlies op 6 tot 7 bloemetjes per tros. Hier staan we bij de Marinies. Hier hebben we ook de 6e tros bloei momenteel. Hij lijkt iets minder makkelijk een trosje te geven. We zien daar wat minder bloemetjes. Soms 4, soms 5. Dus wat dat betreft heeft hij het wel lastig gehad de afgelopen periode. En we hopen dat hij nu met het meer licht wat we krijgen, dat hij daarvan aansterkt en dat de zetting wat beter wordt. We zien daarnaast dat de dief hier ook wat makkelijker meekomt dan de Marlies. Dus dat gewas komt nu goed op gang. Hier staan we nu bij de Grandies. Die loopt in zijn ontwikkeling net iets achter. Hier hebben we de 5e tot 6e tros bloei. We zien hier dat de Grandies 6 bloemetjes heeft. En zoals je aan de koppen kan zien, die staat het meest krachtige van allemaal. En je ziet dat het ras echt profiteert van de grotere hoeveelheid energie die het nou krijgt van de zon. Ook al is de Grandies iets trager dan de Marlies en de Marinies, staat hij er toch heel mooi op. En zeker met zijn gemiddeld vruchtgewicht, wat net iets hoger ligt dan die twee, zijn we toch heel benieuwd naar de eerste producties aan het eind van deze maand. Zoals jullie weten doen wij het werk hier niet alleen. En nu komen wij ook hier Henry tegen, die hier de planten draait. Henry, waar ben jij hier nu mee bezig? Nou ja, ik hou me eigenlijk bezig met de gewasverzorging. En dat houdt in draaien, dieven en zakken, zeg maar. En terwijl ik dat doe, hou ik ook nog de plagen en de schimmels en dat soort dingen nog in de gaten, zeg maar. Als er iets uit de hand loopt, een rupsie of een wit vliegje of wat dan ook, of meeldauw, het maakt niet uit. Ja, dat is waar ik mijn week mee vul. Hier staan we nu in de belichte kas, staan we bij de Grandies. En wat meteen opvalt is de paarskleuring in de kop. De planten staan vrij sterk, maar mooi generatief. De trosjes buigen mooi af. We hebben hier nu een productie van 4,6 kilo de vierkante meter. En als we zo de bloemetjes tellen, dan komen we hier op 6 bloemen per tros. Hier staan we nu bij de Marinies. Die heeft nu momenteel de 12e tros bloei. We zien dat hier gemiddeld 6 bloemetjes per tros aan zitten. En zoals je ziet, zien we hier ook hier wat paarsverkleuring. Je ziet dat de planten er krachtig bij staan, maar wel goed generatief. En momenteel heeft Marinies de hoogste productie met 5,8 kilo de vierkante meter. Hier staan we nu bij de Marlies. Hier hebben we nu een productie van 5,1 kilo de vierkante meter. Momenteel is de 12e tros bloei. En gemiddeld tellen we zo'n 6 tot 7 bloemetjes. Dus van de 3 rassen heeft dit ras de meeste bloemetjes op dit moment. Bedankt voor het kijken naar de vlog van deze week. Volgende week is mijn collega John weer terug en zal die jullie weer verwelkomen voor weer een nieuwe vlog.